Als je denkt dat dit een onveilige omgeving is voor een vrouw, wacht dan tot ze thuis komt. We hebben 3 partners samengebracht, politie, justitie en het welzijnswerk, om hun samenwerking te verstevigen en ook om samen op zoek te gaan naar mogelijkheden om veel sneller en beter te kunnen ingaan op dossiers die voorliggen. We hebben een klacht gekregen. Kan ik daar maar even met u over praten? Kom binnen. Dank u. Wat ook nieuw is dat we in tegenstelling tot vroeger nu in een zo vroeg mogelijk stadium doorverwijzen. We geven zo aan partners het signaal dat geweld niet getolereerd wordt, dat er tegen opgetreden wordt en dat daar ook hulp voor bestaat. We hebben een telefoontje gekregen van uw echtgenoot Astrid. En dat er dus afgelopen nacht ergens iets heeft plaatsgevonden, dat toch een onaangename ervaring voor haar heeft gehad. Kunt u daar iets meer over uitleggen, wat er gebeurd is? Wij hebben zowel individuele gesprekken als koppelgesprekken, maar ook soms systeemgesprekken en gesprekken met kinderen ook, die getuigen zijn van geweld tussen de ouders. En de bedoeling van de gesprekken is eigenlijk om te gaan kijken van wat is er in jullie relatie of thuissituatie allemaal aan de hand. En wij gaan dan kijken van op welke manier kunnen wij eigenlijk die negatieve cirkel die er is, hoe kunnen wij die eigenlijk doorbreken. Is er iemand die me hoort, want dit gaat mij te ver. Er is een onderzoek gedaan en wat blijkt daaruit dat 40% van de kinderen die opgroeien in een gezin waar geweld voorkomt, later ook in situaties gaan verkeren waar dat geweld opnieuw voorkomt. En daarom willen we ook een Europees project nog ontwikkelen met alle partners om juist in te zetten op die kinderen die in die situaties voorkomen. Meldpunt Limburg, goedemiddag. Wij geven ook effectief financiële middelen aan het welzijnswerk. En met die middelen hebben zij een aantal mensen kunnen aannemen die de bemanning doen van het meldpunt partnergeweld. Waar iedereen terecht kan met vragen, maar ook om meldingen te doen. Ik hoor u dus zeggen dat er de buren veel ruzie maken en dat de kinderen daar ook getuigen van zijn. We denken dat dat zijn vruchten afwerpt in die zin dat er toch minder sprake is van feiten van partnergeweld. Het aantal PV's daalt elk jaar. Zodoende denken we ook dat de tussenkomst van CAW, politie en parketten samen tot resultaten leidt. Ja, dat model loont, want we zien dat we effectiever en sneller kunnen ingaan op probleemsituaties. Zoiets gelooft nu toch niet? Elk vermoeden van geweld telt. Bel 1712, discreet en gratis.